Esse marketing vários veredictos pendentes em Corte de Justiça aqui no Cachau. Já razão, dia sordi mainta, no tem veredicto de caso de primeira instante, dus eerste aanleg, de Amber CV. Contra Amber CV, dat tem 9 hechos contra ele, e entre outros de tiramento de polícia, com este que vai dar um veredicto, pois já razão agora. Já o primeiro dia, não se espera de veredicto em caso followers. Dat trata de caso de apelação, ou de hoger beroep is, de pastor, de apóstolo, também OB, contra de OM a pedir 12 anos prisão e também 15 anos que não pode liderar missa mais. Também depois, já o ainda não tem veredicto de si. Já o também veredicto em caso Valência. Is aqui o número 2 tem caso de Valência, de senhora T, die vai ter seu veredicto fiscal a pedir vrijspraak bij senhora aqui tem eerste aanleg. Deze week worden 3 uitspraken op de uitsprakenrol van het gerecht in Willemstad verwacht. Woensdag van de man CV, die wordt verdacht van 9 feiten, waaronder het schieten op een politieagent. Tegen hem is door het OM een gevangenisstraf van 15 jaar geëist. Donderdag worden 2 uitspraken verwacht. Namelijk de zaak Followers, dat is van apostel, ze noemen hem ook pastoor, OB in hoger beroep. Tegen hem is een gevangenisstraf door het OM geëist van 12 jaar en ook 15 jaar dat hij geen kerkdiensten meer mag leiden. Donderdagmorgen dus het uitspraak in deze zaak. En donderdag ook de uitspraak van de dame T. Zij is de medewerkster van de toelatingsorganisatie. In de zaak tegen mevrouw T is vrijspraak gevraagd. Dus 3 uitspraken in totaal deze week.